duurzame schoolvoeding beter integreren in Suriname. Hierover is er vanmorgen gebrainstormd tijdens de workshop Resilient School Feeding Programs. Deze is door het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij met ondersteuning van de Food and Agriculture Organisatie, de FAO, gehouden. Tijdens de workshop is er nader op de bewustwording en bevordering van multisectorale samenwerking op het gebied van schoolvoedingsprogramma's in Suriname ingegaan. Volgens Avijay Raman, beleidsmedewerker op het ministerie van LVV, is het belang van schoolvoeding breed. Hij legde uit hoe dit het best kan worden gerealiseerd. Het is een belangrijk deel van dit geheel workshop dat wij samen moeten kunnen beantwoorden van hoe is dit praktisch realistisch? Bij wie gaat het budget zitten? Wat werkt het best voor ons allemaal? We hebben allemaal in sessies gezeten of in commissies gezeten van waar we samenwerken, maar het werkt niet. Waaraan kan het liggen? Hoe kan het voor schoolvoeding van hier in Suriname dan gegarandeerd worden dat wij op een objectieve manier kunnen samenwerken om dit tot realiteit te maken? Want u ziet dat dit meer een kans is om voor preventief bepaalde zaken te voorkomen van ziekte en plagen, waardoor de staat dan veel geld meer vrij kan maken om misschien meer voor schoolvoeding, maar ook voor belangrijke zaken kan richten. Tijdens deze workshop gaat de groep ook in op het vergroten van de bewustwording van de rol die de partnerministeries hebben ten aanzien van schoolvoeding. Volgens Giorgio Pengel, Technical Expert Suriname, wordt er internationaal op een andere manier gekeken naar schoolvoeding. Er is ook nog een homegrown school feeding approach vanuit internationaal niveau. En wanneer er wordt gesproken over homegrown school feeding, dan gaat het meestal om funding by external agencies and administration through district councils, of dus meer op district basis. School feeding internationaal heeft 80% van de landen hebben een school feeding policy. En globaal is dat 388 miljoen kinderen die voorzien worden van enige vorm van school feeding. Dat ziet u dus ook in de afbeelding. Vervolgens, ja, er zijn dus multiple benefits voor both recipients als ook het breder geheel van de community. Het uiteindelijk doel van de studiedag was te komen tot een gezamenlijk besluit over de procedure voor het opzetten van een multisectoraal coördinatiemechanisme voor schoolvoeding in Suriname.